sea, me está contento que nos haya oído. No hay un diálogo social, pero había un foro nacional e não havia debate ainda. Pero me espera sim que poi haver debate e tu representação que tabatin, me espera que ela abra o de nós governantes sobre a população de Aruba, verdade está envelhecendo e depois que nós vamos a projeção de senhora Helder de Centraal Bureau de Statistiek, me quer que está bom que nós tenhamos foro para sobre algo mais de hasi para o futuro de nós grandes aqui. Mas o problema cardinal que a mim é a falta de placa. Placa é o motivo principal para que o tema aqui, que é uma realidade do país aqui, e o governante não tem medo de atender com ele. Para que para sobre está encerrar hoop sem. Dentro sentido, lo qual me está jammer, é tópico que toca o Ministério de Medicina, toca o Ministério de Assuntos Social e o Ministério de Ouderzaken. Então, falta é principal, é o Ministério de Finanças. Mas é uma combinação de 4 ministérios para nós lograr o qual nós está crescendo de lado. E me espera que o ministro concerne sinta junto e vice-versa. Vamos fazer algo para a situação. Ja, ik vind het echt fantastisch dat er stakeholders, organisaties van het hele eiland zijn die zich verenigen. Omdat ze zich de situatie van de ouderen aantrekken. En daar allemaal vanuit hun eigen perspectief aan willen meewerken. Dat vind ik echt fantastisch. Ik denk eerlijk gezegd dat we dat in Nederland niet op die manier op korte termijn voor elkaar zouden krijgen. Ik heb benadrukt dat het heel goed zou zijn dat er een zorgketen zou komen. En ook een sociale zorgketen. Dus ouderen zijn niet per definitie ziek of hebben een fysieke beperking. Maar die worden ouder en die worden kwetsbaarder en hebben steun nodig in het alledaagse leven. En dat is in beginsel nog niet medische begeleiding en zorg. En met verloop van tijd kan dat wel komen. En het zou heel goed zijn als er een begeleiding komt die begint bij het gewone leven. En dat er langzaam zorg bij komt. En als we dat doen, dan zullen ouderen zich prettiger gaan voelen. Hun kwaliteit van leven zal omhoog gaan. Maar het zal ook de druk op de zorg verminderen. Want we hebben veel gehoord over verkeerde bedden in het ziekenhuis en de wachtlijsten in de verzorgingshuizen. Maar ook wel de pijnlijke situatie van mensen die thuis wonen, waar geen goede zorg voor is. En als we sociale zorgketen zullen inrichten, dan zal dat veel beter worden. Zowel inhoudelijk, dus goed voor de mensen, als ook voor het geld en de arbeidsmarkt.